schat. Een echte golden sis, met vaste overstief, dan vullen we precies. Geeft alles ook voorbij, de joeks en het plezier. Wat Venlo Zuidel stuit, vertellen we ons altijd weer. Huren feministisch, ik mocht niet wat vertellen. Ja, eerlijk hoor, de waarheid wordt verwoord. Wie ik niet zo, ben ik van dich omhouden. Wetste nog wel, door boete de poort. Och, mensen vergeten toch nooit, ook hun eigen jongen die het eerste mulke klein en een hertje met een kriet. Vergeet de plekjes niet, waar je ook stiekem zo in Venlo aan de poort, waar je toen het eerste dat